Mijn naam is Ronald Westerhuis en ik ben maker van grote roestvestalen sculpturen. Waaronder bijvoorbeeld een heel bekend werk in Nederland is het monument, Nationaal Monument MH17. U bent als lasser begonnen en u eindigt als kunstenaar. Vindt u dat een merkwaardige weg of een logische ontwikkeling? Nou, ik heb eerst 7 jaar gereisd, dus ik zie mezelf als wereldburger. Daarna heb ik het lassen mijn eigen gemaakt en nu noemen ze me kunstenaar en het is me allemaal even lief. Wat is uw band met Almelo precies? Nou, in Almelo ben ik begonnen als zogenaamd kunstenaar. Ik heb hier 8 jaar gewoond en hier heb ik mijn lasopleiding gedaan en ik heb hier nog steeds veel vrienden. Wat is zo speciaal aan roestvrije staal dat u daar graag mee werkt? Roestvrij staal is een heel bijzonder product. Het is hard, het is koud, het is moeilijk te bewerken. Maar als je het bewerkt hebt en zoals wij doen veel hoogglanspaleizen, dus glimmend maken, is het ook voor de eeuwigheid. Hoe zou u uw werk het liefste omschrijven? Als groot en duur. Welke visie heeft u tijdens uw werk? Ik werk op gevoel. Dus ik weet nooit eigenlijk van wat het gaat worden. Ik begin 's ochtends om 5 uur. Dus ik sta vroeg op en ik pak materiaal en ik begin gewoon. En dan heb ik een team mensen die werken het af, zeg maar. Opvallend is dat u tijdens uw presentatie regelmatig spreekt over wij. Heeft dat een speciale reden? Ik vind, ik heb een fantastisch team en ik zou mijn team tekort doen als ik het altijd heb over ik. Zo ben ik niet opgevoed, maar zo zit het ook niet in me. Ik denk dat je het samen moet doen. En daarom heb ik het altijd over wij en niet over ik. Als u uw eigen ontwikkeling zou kunnen of mogen omschrijven, hoe zou u die dan omschrijven? Nou, het gaat mij iets te langzaam allemaal. Het mag wel iets sneller. En wat bedoelt u daar dan mee, iets sneller? Nou ja, kijk, mijn expositie in de fundatie is Size Does Matter. En dat is ook waar ik vandaan kom. En ik geloof in de kracht van een heel groot sculptuur. En het staat mij altijd tegen dat mensen zeggen van, ja weet je, dat kost veel geld. En ik denk dat een groot sculptuur zoals de Eiffeltoren, de Statue of Liberty, dat het gewoon een economische boost is. En daar wil ik naartoe. Wanneer is uw ultieme droom verwezenlijkt? Nou, ik ben net aan het daten en als ik met haar zou kunnen trouwen, dan is mijn ultieme droom wel verwezenlijkt, ja. En dat kan natuurlijk naast de kunst of erboven? Ja, de in, de op, de boven, de onder, dat maakt niet zoveel uit. Mijn eerste of volgende uitdaging is een prachtig beeld in Almelo aan de aanrijroute bij Levens ter Brake, aan de Wierdense straat. Wat vond u van het publiek vanavond? Ik moet zeggen, ik heb heel veel bekenden gezien van vroeger, die ik al 15 jaar niet gezien heb. Ik vond het een geïnteresseerd publiek, goede vragen en... ja, ik vind het fantastisch. Voor mij is het een soort, ja, de cirkel is rond. Nee, heel goed publiek. Ik creëer positieve energie in de ruimte. En ik denk dat het daarover gaat. We kunnen hele moeilijke verhalen ophangen over kunst. Maar uiteindelijk gaat het om de symbiose tussen de omgeving en het kunstwerk. In uw werk komt het ambacht steeds weer naar boven drijven. Bent u zo'n ambachtsman? Ja, ik denk dat de ambacht het meest belangrijke is. Zeker in de kunst. Want het is mooi dat je dingen kan verzinnen, maar uiteindelijk moet het gemaakt worden. En dan is ambacht essentieel.